Nou is dat hier nog aan het houden, Oh. want... ja. Goeie. Goeie. We zijn van Omroep Friesland van het programma Heer. Ja. En de vraag is altijd, wat hing er toch bij jou boven de bank? Nou, dat is een schilderij vanzelf. Ja? Ja. Maar wat is het voor schilderij? Dat weet ik net. Dat is, zeg maar, dit is, ik ben Egyptisch, dat het wel wat met dat schilderij te maken. Ja. En joh ben ik wel gek van wat een tijgerprintje links en rechts. Hè? Oh, dat Ja. ik zelf dient. Hoe bedoel je? Zelf bekleid. Oh zo. Hij is een tijger schutten. Ja, En toen, de eerste tijger zitten. ja, Hartstikke idee. nou is dat hier nog aan het houden, Oh. want... Ja, hij je nog van u? hè? Hij je nog van u? Nou ja, ik ben net, ik zit er eigenlijk heel zelden mee. Oh ja, maar oh. Ja, nee, ik ben meer voor een beetje wat politiek achter. Dat vind ik me volgen, maar net die flauwekul. Oh no, sorry. nee, dat is, ik kom er eerlijk voor uit. Op mijn geiten daar en al die spullen, daarvoor in, nee, niks. Je hoeft iedere keer klappen hoor. nee, nee.